horen jullie mij? Ja, kan ik niet gewoon nog... Ga ik daar staan, maar... Ik wil jullie graag allemaal van harte welkom heten. Het is voor mij een hele eer om dit te mogen doen. Zeker als ik denk aan de aanleiding hiertoe. Dat is namelijk een cd-boek of een boek-cd. Dat is nog niet helemaal duidelijk wat het is, of het mag alle twee. Maar dat het een boek-cd is met teksten van Jules Deelder. En dat is voor iemand van mijn generatie, van uitgeversgeneratie, een enorme eer dat ik eindelijk nu toch in de gelegenheid ben om iets van hem uit te geven. Ik heb jarenlang een tekst van hem boven mijn bureau gehad. Ben je gelukkig? Gelukkig niet. En dat was van Jules Deelder. En ik heb hem nog meegemaakt bij de Nacht van de Poëzie. En niet de Nacht van de Poëzie in Carré, maar volgens mij de Nacht van de Poëzie in het Concertgebouw. Ja, het Concertgebouw. En daar was Jules Deelder. En daar zaten al, dat waren nog eens tijden, want daar zaten op het podium zaten al die dichters aan een rijkelijk maal. En wij als toeschouwers mochten toekijken. En onder andere konden wij zien hoe dat Johnny van Doren met een groot broodmes op een gegeven moment Simon Vink ook achterna zat. En dat Jules volgens mij er toen tussen sprong, samen met de legendarische uitgever Geert Lubberhuizen, om die twee uit elkaar te trekken. Nou ja, dat waren nog eens tijden. En volgens mij wil Louis Gauthier dit graag doen herleven. Een enorme liefhebber van de klassieke poëzie, de traditionele poëzie, die hij op een nieuwe manier wil brengen. En dat doet hij op zo'n enthousiasmerende manier, dat... Eigenlijk toen hij bij mij aankwam en met dit project, dat ik dacht, ja jongen, wat moet ik hier nog mee? Maar hij heeft zo'n enorme diplomatieke en charmante aanhoudendheid, dat ik dat toch niet kon weigeren. Dus de combinatie Jules Deelder en Louis Gauthier werd daardoor zo onweerstaanbaar, dat ik heel erg blij ben dat ik dit nu hier in handen heb. Hem het eerste exemplaar kan geven, zodat hij met jullie het verdere programma kan doornemen. Dank jullie wel. Ik heb wat voorbereid. Zo, die staat hard. Dag, beste, lieve mensen. Vrienden, van harte welkom. Dank dat jullie allemaal zijn gekomen naar deze unieke locatie. En in het bijzonder dank aan Herman Pol van Atheneum voor het beschikbaar stellen van deze mooie zaak en de etalage. En Totalos is precies zo geworden zoals ik voor ogen had. Van compositie en artwork tot het prachtige eindresultaat. En het is deel 2 geworden in de muziek-poëzie-trilogie die ik heb gemaakt, of waar ik mee bezig ben. En deel 1 was met Gerrit Komrij, Dans op Spijkers. Totalos moet je zien, ik wil er wat over vertellen. Dat anticipeerde reeks op de uitgever Hij zal je verstoren. Ik wil wat zeggen over Totalos. Totalos, ik hou het kort, moet je al zeggen. Totalos is een reis door de poëzie van Jou. En zijn werk gaf mij ontzettend veel inspiratie tot het maken van de muziek en de designs. En met als resultaat wat ik net zei, dat waar we heel trots op mogen zijn. En ik heb de samenwerking met jou... Ik heb het heel erg als plezierig ervaren. En ik denk ook dat we heel erg altijd kritisch zijn geweest toen wij dingen ook aan het overleggen waren en aan het maken. En ik denk ook dat het echt een werk is waar je gewoon over 100 jaar niet echt voor hoeft te schamen. Dat je gewoon denkt, wij staan hier achter. Echt een 1 plus 1 is 3 verhaal. Zo zie ik het. Zo mag je het zien. Ja. Ja. En ook heel bijzonder, Benjamin Herman, de saxofonist, en Hans Dulfer, die hadden ook gewoon van gehoord van waar we mee bezig waren. En die dachten van, ja, frek, ik kan niet achterblijven, ik moet meedoen. Er gebeurt hier wat, het is mooi. En die zeiden van, oké, ik graag draag ik een sax, lig bij op het album. En dat is dus ook gelukt. En Mai denkt van, goh, het is... Ja. En, daarom kijk ik ook naar jou. Ik wil heel veel dank naar jou uitspreken. En ook naar Job Lisman. Ik weet niet of Job er is. Ik heb hem nog niet gezien. Voor het vertrouwen in mij. En, je moet zien, er is echt in deze cultuursector een enorme storm die nog een beetje heerst. Dat je denkt van, het is echt knokken om mooie dingen uit te geven. En als je doorgaat en als je juist 10 mensen om je heen verzamelt die dat begrijpen, zoals jullie ook. Dan komt dit er dus. En ik wil ook graag Mirte Elsinga van PR van Prometheus bedanken voor alle inzet.
En ik wil natuurlijk ook heel graag mijn verloofde Anne, die staat daar, bedanken voor ook al haar inzet. Mijn ouders voor ontzettende mega support dat dit allemaal lukt. En ook de PR van Anne, die ze heeft voor mijn bedrijf echt ook alle PR gedaan om het ook tot nog een beter resultaat te leiden. Dus we hebben echt allemaal de krachten gebundeld. En als laatste wil ik nog zeggen over de trilogie, de muziekpoëzie-trilogie, dat die wordt afgesloten met Arno Grunberg. Die is nu bezig om mooie gedichten te schrijven, dus ik ben heel benieuwd. Ja, ik wil net zeggen, ik ben heel benieuwd met wat er komt. Dus of dat wat wordt, maar dat zal wel goed komen. En voordat we... Jij zou nog een gedicht voordragen. En dan want er is namelijk nog iemand in de zaal, maar dat zien jullie straks. Die heel belangrijk is. Die staat hier verdekt opgesteld. Dus... ik zou zeggen, ja. Maar ik wou wel een gedicht doen dat niet op die cd staat. Dat is de hardnekkige Samaritaan. Wat mij laatst gebeurt, leg ik ergens langs de weg ergens mijn roes uit te slapen, word ik wakker gemaakt door zo'n halve zool op een paard die vraagt of ik het koud heb. Ik zeg, joh vent, pleut op met je kou, weet je wel, rot naar je familie graf, doet mij een lol. Maar die vrije verstaan mij verkeerd, want die scheurt ineens een jas doormidden en wil de helft aan mij geven. Ik zeg, joh vent, pleurt op met je halve jas, wouwse kous, laat mij lekker met rust. Maar die vrije heeft echt een bord voor zijn kop, want in plaats van af te taaien, gaat hij met de fresiaium zitten zwaaien. Tenminste, dat dacht ik, want ik neep een slok, is het godverdomme water, ja, zonder dolle. Ik zeg, joh vent, tiefstraal de tempel uit met je water, weet je wel. Neem je oude rotmoer in de maling met de lubbekut, maar die galbak doet net als zijn neusbloei. Haal een stokbrood tevoorschijn, plus een haring. Ik zeg, mijn zak in de stroom met je haring. En ik ga de partij over mijn nek, ik kots hem helemaal onder. Wat denk je? Gaat hij pleiten, moet je net geloven. Gaat hij zitten zeiken of ik wel een dak boven mijn hoofd heb. Zodat ik anders wel bij hem terecht ging, in het logeerbed. Ik zeg, vent, maak je kars met je logeerbed, vieze stinkpoot. Anders slaat ik je kop van je rond, vuile ruggetuffer. Maar die goos is niet meer te houden. Die gaan naar mijn sansoren. Die probeert mij overeen te hijsen. Dus ja, ik pak een sting en ik geef hem een smeer. Pas! Midden zijn murf, ik zie zo zijn kop openspleiten. Als een blok ging hij neer, als een zak aardappels, oud. Ik tegelijk met die knol vandoor, die nog flink wat opbracht bij de slager. Maar ik bedoel maar, je bent je leven niet meer zeker vandaag de dag, met al dat gaaiers langs de straat. Maar ik een ongeschoren indruk, maar ik ben bezig om een snor te kweken. In het kader van, is het nou voor de prostaatkanker of tegen de prostaatkanker? Dat weet ik nog niet helemaal. Maar daar ben ik dus mee bezig. Oké, okay. Kom een beetje door. Ja, daarom. Dank je. We hebben er nog een hele bijzondere figuur hier. De dichter des vaderlands, Ramzi Nasser. Ja. En als dichter des vaderlands willen we heel graag... Ken je dat gedicht over Rotterdam? Ja, dat gaat ik doen. Beste 020, leuk dat we hier allemaal als Rotterdammers onder elkaar mogen zijn. Dat we hier gehuisvest mogen worden. Ik vind het heel erg geestig. Ik stond hier dus te luisteren naar de hardnekkige Samaritaan. Erg geestig wat Maaide net zei, is heel mooi. Dat de klassieke poëzie een nieuwe elan krijgt. Een nieuw leven wordt ingeplaatst. Bij deze. Ik wil eigenlijk inderdaad vooral een gedicht voorlezen als een hommage aan Jules en Louis. Maar ik wil toch iets zeggen. Ik heb dat ding nog niet in mijn handen gehad, maar ik heb wel een dummy mogen beluisteren. En die heb ik, en ik lief niet, ik heb die echt zeker 12 keer niet echt achter elkaar. Want dan kon ik niets meer doen, maar gewoon in de loop der dagen 12 keer gedraaid. En soms wel 3 keer achter elkaar. Ik vind dat de... om het mild te zeggen, het werkt niet altijd om muziek en poëzie te vermengen. Omdat heel vaak het ene wordt gebruikt als een ondersteuning van het andere. En het gaat heel zelden echt samen. En je kunt hier eigenlijk niet zeggen dat de poëzie van Jules Dilde als basis heeft gediend voor de verklanking of de muziek. Of het soundscape, of hoe wil je het liefst noemen, van Louis Gauthier. Eigenlijk heb je de indruk dat al die klassiekers, staat vol met klassiekers... dat die eigenlijk nog niet bestonden voordat die door Louis op muziek werden gezet. En dat klinkt als een belediging, maar ik bedoel het eigenlijk als een enorm groot compliment. Het lijkt alsof je de teksten van Jules Dilde voor het eerst hoort. En dat vind ik eigenlijk het knapste wat je dus kunt doen met zo'n cd. Alles is met elkaar verweven. Je zou kunnen zeggen, het is
het is het werk van Jules, maar het is net zo goed het werk van Louis Gauthier. En dat wil ik even benadrukken, want het is natuurlijk een cd van beide. Maar ze doen alle twee gewoon alles. Het is niet te geloven wat deze man, hier staat er nog altijd, allemaal doet. In het, helemaal achterin het boekje kun je zien wat hij allemaal voor zijn rekening heeft genomen. Nou, dat is afgezien van de stem van Jules en twee intermezzi van twee andere briljante saxofonisten, Benjamin Herman en Hans Dulfer, is dat gewoon allemaal Louis Gauthier. Dus tot aan de backing vocals toe. En volgens mij is dat vooral gegrom en geheig, maar op deze versie wel, oké. Okay. Op deze versie, ik ben heel benieuwd wat dat wordt als jullie op tournee gaan met z'n tweetjes in de bus, de hele band. Maar het is erg, erg indrukwekkend. En ik wil als hommage even een paar citaatjes. Het bloed kruipt waar het niet gaan kan, dat is een briljant nummer over de Balkan. En het bloed kruipt inderdaad waar het niet gaan kan, want ook ik ben Rotterdammer. En ik wil heel graag, als Spartaan zijn we geboren. En als Spartanen sterven wij. Het mooiste, ontroerendste, wat mij betreft, nummer op de hele cd. Dan wil ik een gedicht voordragen over Rotterdam. Maar jullie mogen ook luisteren hoor. Het heet Me Have a Droom en het is een soort toekomstbeeld van Rotterdam. Het Rotterdams van 2059. En als u het niet begrijpt, het is poëzie. En het is typisch 010. Dus Me Have a Droom heet het. Rotterdam 2059 voor Jules en Louis. Voila, poetry poet. Let me talk to you één ding. De trobby hier is dit. Ik ben van mijn eigen nou zo 66 jarie. En skirieus, ben geen racist. Aber alle jostie op een stokkie. Up to date, wat's deze shit? Ik zeg maar zo, Mie was nog maar een briezer, als mijn moeder zei zo zei. Azizi, doe gewoon jij, doe je gekke shit genoeg. Wees beleefd, maak geen tjoeri, toon props voor je brada. Zeg, was up meneer, fawaka. En beetje kijken op die smartjes met z'n toetoes is no trobby. Beetje masten, beetje klaren en kabonka donk is toppie. Aber geef die goede voorbeeld, prik die chickies met twee woorden. Zo deed mijn moeder Takkie toen. En boem, tranga, kijk, hier staat ik, hand in hand, harde kaas. Apie trots op die Belanda, niet dan, nou dan, want Milo Biroffa dan. En deze stitty is mispanga. Ja joh, Tantu Bigfoot long ago, toen was geluk gewoon de shit. Wij rampeneerden en met mate. Heel de hoed was één familie. Weinig doekoe, abe boye. Kijk me gaan, kijk me lopen met mijn broekoe. Kijk me klippen met mijn ketting. Woela, Mie was die grote autochtone kondoekoe van vele boezoemies. Op lijplauwe patta's kwam ik vet binnensteppen. Van pompidoppen lopen de lopie door die stad. Dat met zijn gebouwen botertje bats aan de big time Punani Masters een voetslag. En kijk ze nou leggen. Moeilijk lekker Rotterdam, met z'n amper broekie aan. Heet en klaar, met spleetlauwe steegjes. En zei zo, kom kil, wandel dan. Moenie worry, tap je lippie, play me down op platte grond. Breek me billen, gimme bossie. En bakoekoe, jawel, daar gingen we dan. Mie en die stitty, kierend van mond tot mond. Mie schudde die douchie, zie schudde mie hard. Terug en lang en op en down tot binnen in ons. Oh, blueberry, yam yam, de zon lijkt een smeltende bal naar omhoog kwam. Knetter en glowy opende zich de stitty zijn eigen. Rees op en kwam roze rondom mie te leggen. Dat was Rotterdam. We wandelden strak. En de regen was gone. Zo ging dat dan. In die goeie oude klok van glim en gouden tiffies. Aber nou, woela, nou dat ik old en bijna didi, nou zit ik hier. Game over te kniezen op mijn stoeroe. In een kapot veranderde stitty word ik Remy de Rimpel. Weken pampa achter glas. En ik zweer je gast. Deze land is niet meer wat ze was. Sjoef dan, Habibi, sjoef door die ruiten. Al die toelies, al die tuigkoppen uit de tegenwoordige tijd. Oh joh, die playen Biggie, pompoe, pompoe. Abe komen niet van hier, oh. En die zuigt maar, en die praat maar, habbi dabbi. En die doet maar takkie, takkie, poep.
En ik zeg jou, die Boquito's hebben geen props of respect. Die hebben de docs in de fitty gezet. Dus, poetry poet, kijk mijn ogen, luister mijn oren. Want hier is Mitori, hardcore en luid. Me have a droom. Vol is vol. Berlanda boven, sluiten die shit. En alles wordt wie der basiscontrole. Luchtdicht lijkt de weerga. Terug naar die wortel voor alle stitties. Zwaar paralouzu en dikke ruïna. Ja, me have a droom. Dat mijn matties en ik ooit de zon wie de clearly omlaag zien komen. Groter en groter. Om dan benoekoe, vaarlijk en slow. Hier boven de straties, de crips en de homies van Rofadam nieder te dalen. Lijkt een warme babeluba in mijn gezicht. Me have a droom vandaag. Lang bewaard en opgezwollen, dat heel de stitty wie er lijk vroeger over mij komt en mij wegpakt in zijn vreed tedere vel van die nacht. En vroeger nog, toen de dag nog niet dwars door mij heen kwam gewaaid, lijk gruis in mijn wijd open hart. Tantoe vroeger, daar heb ik een droom, blakka zwart en wit lijk snow, want daar bleef alles lijk het was. Daar zijn de pieps nog keurig en strak. Me have a droom van brekend glas. Ik droom achteruit van een stitty die stilstaat en thuis op me wacht. Dank u wel. Ja, lang leven totaal los. Ja, zet je cd's eens op, ja. Jongens, allemaal even de oordempers op. En wel flink volume, hè? Hard op volume, ja. Alles hard, keihard.